Ik haat nachtdiensten. Is het gelukt? Kopieën zijn gemaakt. Uniformdiensten brengen de verbale naar justitie. Dus we kunnen naar huis. Ja. Jezus, 3:10. Ja. Ik zei toch dat je alvast naar huis kon gaan? Een belangrijke regel bij de recherche. Samen uit, samen thuis. Maar dat leer je nog wel. Tot morgen. Uitslover? Ja, ik dacht ik kon vast kijken of er vannacht nog wat gebeurd was of niet. Oh, en die 1,5 uur dat we nog konden slapen, bedoel je? 1,5 uur? Nou, ja. Er is verder niks gebeurd, alleen een internationale signalering via Interpol. Die sukkels uit Brabant hebben iemand laten ontsnappen uit de gevangenis. Wat moeten wij daarmee? Nou, hier. Hij was een keer veroordeeld in een zaak van ons. Ze denken dat hij naar België is gevlucht. Deze gaat niet naar België. Goedemorgen. Ik ben Isabel Rodriguez, Amsterdamse recherche. Dit is mijn collega, Reas. Goedendag. Kunnen we even binnenkomen? Hoe kan dit? Geen idee. Ik ken de details nog niet. We weten alleen dat hij vannacht ontsnapt is. Wat een sukkels. Ja, dat zeiden we ook, ja. En nu? We zijn hem aan het zoeken. En we gaan hem vinden. Ja. Maar wanneer? Die man is verdomme een moordenaar. Hij heeft 5 jaar geleden mijn vader vermoord. Ik weet het, ik ken de zaak. En ik heb tegen hem getuigd. Ik weet het. Wilde je dit graag persoonlijk vertellen, zodat je het niet uit het nieuws zou horen? Krijg ik bewaking? Nou, wij gaan er niet over. Het is een zaak van Brabant. De officier van justitie in Brabant beslist dat. Niet wij. Ik kan kijken of ik voor extra toezicht kan zorgen. Je zou er ook voor kunnen kiezen. Om weg te gaan, zeker. Woon je hier alleen? Mijn vriend is aan het werk. Als ik hem nu bel, dan is hij daar binnen 1 uur. Oké. Blijf ik hier tot hij er is? Ja? Graag. Ga jij maar vast.
Ik ben er. Hey. Hi. Martin Drijver. Isabel Rodriguez. Hey. Ik heb net gezegd dat ik mijn huis niet uit wil. Ja. Maar iemand die ontsnapt, die wil echt niet nog een keer vastzitten. En die zorgt er echt wel voor dat hij niet wordt opgepakt. Dus? Dus. Die komt niet hier. Veel te groot risico. Ja, maar ik ben wel degene die ervoor gezorgd heeft dat hij veroordeeld is. We vinden hem wel. Ik heb wat informatie gevonden van de zaak. Maar dit is een zaak voor Brabant, hè? Ja. Nou ja, ik heb vast gebeld met de gevangenis. Ze bezoekerslijst opgevraagd, oude adressen, oude telefoonnummers. Nou ja, het is niet veel, maar nou ja, misschien hebben we er wat aan, toch? Heel goed. Goed, als in de zin van, ik stuur naar Brabant, of... Ah, ben jij gek. Denk je dat hij hier komt dan? Je weet het maar nooit. Ik ga toezicht regelen. Ik ben blij dat mijn vader ontsnapt is. Want? Een onschuldige man hoort niet vast te zitten. Dus jij wist van niks? Seat is trotse partner van De Vlucht. Thank you.